Jana. Esprit de Dieu. Sous cette assemblée réunie en prière. Souffle, Esprit de Dieu. Répands ton onction et répands ta lumière. Souffle, Esprit de Dieu. J'entends Saint-Esprit. Saint-Esprit, Yeah. consolateur. Saint-Esprit. Saint-Esprit, Oh. révélateur. Alléluia. Une nouvelle vague qui nous conduit vers le ciel. Souffle, Esprit de Dieu. J'entends Saint-Esprit. Saint-Esprit, Yeah. consolateur. Saint-Esprit. Saint-Esprit, Oh. révélateur. Alléluia. Une nouvelle vague qui Alléluia. nous conduit vers le ciel. Souffle, Esprit de Dieu. Ô Saint-Esprit, rends-nous toujours vainqueurs. Souffle, Esprit de Dieu. Vindt hij het blijkbaar goed genoeg met het aantal dat wij hier zijn. Tobondeli au nom de Jésus. Bidden in de naam van Jezus. Éternel notre Dieu, Père de gloire, je te bénis et je t'élève parce que tu es excellent. Et c'est pour cela que je lève ma voix vers toi parce que j'ai jamais vu personne comme toi à qui je peux te comparer. Si je me tiens devant ces peuples, c'est à cause de toi. Il y a ceux qui sont plus beaux, plus même merveilleux que moi, mais qui n'ont pas eu cette grâce éternelle de venir dans ta présence. Mais toi, tu nous as permis d'avoir cette occasion et de te mettre et de se mettre devant ton trône. C'est pour cela que nous te sommes infiniment reconnaissants. Je te prie maintenant, Père. Tu as écouté nos prières, tu as écouté nos offrandes de nos cœurs, qui est l'odeur de nos parfums, qui est les paroles de nos bouches. Nous t'avons adoré, nous t'avons célébré. Maintenant, nous voulons écouter ta parole. Car tu as dit, l'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de toute parole qui sort de ta bouche. Ce que je te prie maintenant, que la parole qui sort maintenant ne vienne pas de la bouche d'un homme, mais que ça soit la bouche de l'Éternel qui parle à travers ton instrument. Que nous qui sommes devant nous puissions être effacés, mais toi l'Éternel tu puisses apparaître. Que la gloire du Saint-Esprit se manifeste. Toi qui es au milieu de nous, l'Esprit de Dieu, nous t'invitons maintenant de parler. Car tu as dit, il a envoyé ta parole et la parole a guéri. Laisse que cette parole guérie, cette parole bénie par le nom de Jésus. Je m'élève contre toutes les distractions du monde des ténèbres, que cela soit nul sans effet, au nom puissant de Jésus-Christ. Jésus règne à mettre dans ces lieux, de début jusqu'à la fin de ces prédications. Au nom de Jésus qui est notre seul et sauveur, nous avons ainsi prié. Nous disons Amen. Amen, amen. Amen. Oh, gloire à Dieu. Je sens que non, vraiment, Dieu est avec nous. Gloire à Dieu. Voel de aanwezigheid van God. Alléluia. Alors, nous continuons toujours, même sans Biloro Tobongi Saki, mais le Saint-Esprit est là. Op het thema Dus waar ook we in de- leven, ook is ik al mijn spullen. Alors, Tozali Kolobela, toujours thème Nabiso, qu'on a intitulé L'armure de David. We hebben het nog altijd over de wapenuitrusting van David. Amen. Amen. Alors, le thème que nous parlons, qui est le nom de armure de David. Armure de David, c'est ça, c'est la même chose. Ja. Alors, dites-nous, ezali pona koyede biso, toko kakamemo, koyeba kolonga, oyo manigance diable azali koluka kosala liboso na biso. En het doel hiervan is om te weten hoe wij de vijand, de duivel tegenover ons kunnen overwinnen. Alléluia. Halleluja. C'est pour cela que nous avons parlé des sandales, En daarom hadden we het over de sandalen, nous avons parlé des ceintures, over de riem hebben we het gehad. l'obélaki aussi, ce qu'on appelle la cuirasse. We hebben het ook over de harnas gehad. Et dimanche passé, nous sommes en train de parler de quelque chose qui est le bouclier de la foi. En
Vorige week hadden we het over wat het knooppunt is van het geloof. Nous avons parlé que la bouclier de la foi, Het knooppunt van de les geloof. boucliers, c'est ça. Ça, amen. Bouclier yango eloko ya simbi na loboko na yewana. C'est ça oyo bazali kobenga bouclier de la foi. Et si je vois, c'est ça ici. De schild. Ah, alléluia. Halleluja. Alors, tango tozali kotala bozomona comment aza ko porter yango. Zoals je ziet, moet je letten op de manier hoe hij die schild vasthoudt. Parce que le bouclier de la foi, on la porte toujours à la main gauche. Parce que c'est la main gauche qui protège les restes du corps. Et la main droite est là pour combattre. Het schild moet je aan de linkerarm dragen, omdat die een bescherming biedt voor het hele lichaam. En de rechterarm, die is het arm die gebruikt wordt om te vechten. C'est pour cela l'Éternel dit na kacha mukanda na Isaïe, En daarom zegt de Heer in je Jesaja: vous ai gravé dans la main droite. ik heb jullie gegraveerd in mijn rechterhand. Je n'ai pas besoin gravé na main gauche. We zijn niet gegraveerd in de Parce linkerhand. que la main gauche c'est la main qui défend. Want de linkerhand is de hand die beschermt. Mais je vous ai mis dans ma main droite. Maar aan de rechterhand, Parce que c'est la main qui fait des miracles. want dat is de hand die C'est la wonderen main qui verricht. combat. Het is de C'est la main hand qui die porte des victoires. vecht en die glorie Et brengt. c'est la main qui élève. En het de hand die elevatie brengt. Alléluia. Halleluja. Et maintenant Dieu nous En demande nu vraagt God ons de porter par-dessus tout. om te dragen. Et ce qui te fungoli pour que nous tokoka kokota na kati ya passage na biso. En dan gaan wij, Ezali na kati ya Ephésiens chapitre 6 verset 16. wij openen Efeziërs. Parce que na lingi na continuer pour dimanche passé na lobaki Ephésiens chapitre 6 Efeziërs 6, et verset 16. vers 16. Et le dimanche passé tomonaki que Vorige week zagen we dat. la foi, lorsque diable veut combattre la foi, première chose que diable fait, il met la doute na kati ya vie ya mutu. En het eerste aanval van de vijand om de gelovige aan te vallen is door onzekerheid, twijfel in jouw geloof te brengen. Et lorsque nazongi na ndako, j'ai eu vraiment réaction ya message eza déjà na kati ya nani ya Facebook. En toen ik gisteren thuis kwam, zag ik meteen Je voulais de stopper là reactie où tout s'arrêtait. op Facebook. En ik wil eigenlijk ophouden waar we waren Mais gebleven. c'est comme si Nzamba lingi to continuer quelque chose de nouveau kaka toujours na même nani wana pona kolobela maintenant les désespoirs. La Bible dit na kati ya Ephésiens Het is chapitre alsof de 6 Heer wil dat wij doorgaan op dit onderwerp voor de ongelovigen en de wanhopigen. verset 16 lobina biso boye ya Ephésiens 6. Efeziërs 6, 16. Wat zegt de Bijbel? Et on dit, prenez en toute circonstance les boucliers de la foi avec laquelle vous pouvez éteindre toutes les flèches enflammées du malin. In elk gevecht, ik lees Efeziërs 6, vers 16. Yes. In elk gevecht zult u het geloof nodig hebben als een schild waarmee u alle brandende pijlen van de duivel kunt doven. Et lui, ce qu'on a lobby, prenez par-dessus tout. Dus het wordt gezegd, neem boven alles. Alléluia. Halleluja. Tofandi na kombo na Yesu Masiya, merci beaucoup. We zitten in de naam van Jezus. Tozo continuer maintenant message na biso. We gaan nu door naar het woord van vandaag. Mais lorsque nazotanga na lui ce qu'on Wanneer ik in na lui ce qu'on modéré oyo touti kotanga ya nani oyo tozali awo balobi, prenez en toute circonstance. de nieuwe vertalingen wordt gezegd, neem in ieder omstandigheid. Ici on nous demande, Hier wordt ons gezegd, quelles que soient les situations, wat selon les de versions que situatie j'ai, ook is. Dat is de versie die ik hier quelles heb. que soient les difficultés que tu passes, Wat de moeilijkheden ook zijn waar je quelle doorheen que gaat. soit nani l'obscurité oyo eza likolo Wat na de yo, obstakels ook mogen zijn. toi il faut porter le bouclier Jij de la moet de foi. schild van de geloof dragen. Maintenant lui ce qu'on dit, En nu zegt de nieuwe versie ons, lui ce qu'on lui dit, portez par-dessus tout. draag boven alles. C'est-à-dire que non, Dat par, draagt dus in. par les souliers, Dus, oyo tolobaki dus porter les vanaf de sandales, sandalen.
nani ceinture, de riem. et que nos cuirasses, En ook nog de épée harnas. de, nani, épée de l'esprit, En ook nog het zwaard ou van bien de... nani, comment, les casques du salut. En ook nog de helm. Alors il dit partout dessus. Dus Donc, on a une overdrag chanson. al die dingen, dit hele Maintenant tu portes le bouclier de la foi. Want dan draag je het gehele Pourquoi il faut legerkleding. porter le bouclier de la foi? Waarom moet jij het Parce hele, que lorsque hele tu as les legerkleding van sandales, geloof? Want wanneer je de Et sandalen que là draagt tu vas voir la déception ou désespoir. en jij Comme je l'ai wordt dit dimanche passé. wanhopig of teleurgesteld, Il y a des moments où tu vas douter même d'évangéliser pour er Dieu. sommige momenten zijn dat je de dienaren van God zelfs zult Ja, maar- twijfelen. Il y a des moments où même tu vas te demander est-ce que Dieu va Nzambanga yoka kanga toi yoka Er zullen kanga ite. momenten zijn dat je zo afvraagt of God jou zo überhaupt hoort. Mais il te dit par-dessus tout, Maar hij zegt jou boven alles. malgré toutes les difficultés, Ondanks alle moeilijkheden. malgré que le chemin que tu es en train Ook d'attraverser, al de omstandigheden waar je malgré doorheen des gaat. papa ou les Ook al de stappen die jij neemt als ze niet vooruit même gaan. des portes que tu frappes, ne Zelfs de s'ouvrent deuren pas. die jij klopt en die niet open gaan. Toi porter le bouclier. Draag nog altijd het geloof, Pourquoi il de faut porter la foi? legerkleding van het geloof. Parce que tout ce qui dimanche passé, na katia mukanda hébreu qui nous dit que non, la foi c'est une ferme assurance. Want het geloof is een zekerheid boven alles. Une ferme assurance. Het is een Mais zekerheid. lui, c'est qu'on nous dit porter par-dessus tout. En de nieuwe vertaling Les zegt ons choses que- boven alles altijd het geloof Les te choses que dragen. tu portes, c'est une ferme assurance. Want jouw geloof, dus de dingen die jij Même draagt van het quand ça ne leger, va pas, het je leger, suis hele fermé. legerkleding. Na kati ya décision nanga que j'ai pris. Ook al ben jij dan gesloten in Même jouw quand eigen je mange beslissing. pas, je En suis zelfs al fermé na eet kati jij ya niet. décision que j'ai pris. En omdat jij besloten bent in jouw Même quand je beslissing. rigole pas, je suis fermé na kati ya décision Ook que al j'ai lach pris. jij niet, want je bent Je besloten peux in dire jouw tout sur beslissing. moi. Je kan alles over Tu mij peux zeggen. tout critiquer. Je kan alles Mais par bekritiseren. ce que moi je Maar crois, voor het van je hetgeen wat reste ik ferme dans geloof, ce que moi blijf je ik crois. standvastig erbij J'ai staan. aimé une témoignage que j'ai entendu. Ik heb een getuigenis gehoord. Quelqu'un qui se sépare avec son ami intime Iemand die met zijn beste parce maatje qu'il a commencé à critiquer son Dieu. ze gingen uit elkaar omdat diegene zijn God ging bekritiseren. Alléluia. Halleluja. Ça c'est une ferme En assurance. dat is een standvastig Il dit tu geloof. peux toucher En tout. die persoon zei, je kan Maar alles God ne aanraken, touche pas. maar je kan niet mijn geloof Parce que aanraken. moi, Want ik Je dépends de cette foi. Ik ben afhankelijk C'est van dat une geloof. ferme assurance. Het is een standvastige Une démonstration. zekerheid, een demonstratie. C'est-à-dire que lorsque je suis fermé, Dus als ik standvastig je ben, fais une démonstration des choses que moi je vais ga éteindre. ik demonstratie doen van hetgeen wat ik wil Même bereiken si in vous mijn ne geloof. croyez pas à Ook ces al choses-là. geloven jullie niet in die Mais dingen. avec ma foi, Maar met mijn geloof moi je fais maintenant ce qu'il faut faire Zal pour ik- que non biloko anezu anzoto pe emonana na zou biso ik mabe. hetgene kunnen doen wat ik nodig vind opdat mijn dingen zullen manifesteren. Alléluia. Alléluia. C'est ça ce qui dit que non, une ferme assurance, Een standvastig une geloof démonstration des is een choses demonstratie qu'on van ne dingen voit pas. die wij niet zien. Vous savez, nalobaki toujours que non, au commencement, parce que j'aime Ik toujours zei nog kozonga in kana het commencement. beginnen. Waarom? Op Bible het elobi na biso begin- que non, au commencement la terre était vide et De Bijbel informe. zegt dat in het begin was de wereld leeg en zonder Pour voorraad. Dieu a créé le monde, Eer God de wereld kon il a creëren, d'abord heeft hij eerst imaginé le monde qui de voulait que ça soit. wereld voorgebeeld hoe hij het zou willen Même pour hebben. créer l'homme, Zelfs om een mens te la Bible creëren. dit que d'abord Dieu dit Zegt de Bijbel dat God Creëer eerst had l'homme gezegd, à creëer notre een mens image. naar onze C'est-à-dire que gelijkenis. Dieu pensait à Dus lui God dacht aan de faire zichzelf quelqu'un. om iemand te Avant que maken quelqu'un soit né au fond. en met die persoon Moest moest een ook vorm wel aannemen zijn. van hoe kon die Masala persoon ba zijn. ange. Ik heb engelen Ange gemaakt. mususu baza na bilongi ya bato, Andere banzoto ya engelen banyama. hebben de gezichten van mensen, maar lichamen Baange van mususu bazali dieren. na ndani na nzoto ya bandeke me na makolo ya bato. En andere engelen hebben een hoofd van mensen, nee, een hoofd van dieren, maar lichaam van de mens. Mais comment je peux créer l'homme? Maar hoe kan ik de mens Dieu entre creëren? maintenant en lui. En God kijkt naar C'est ça zichzelf. ce que la foi fait en En dat l'homme. is wat het geloof doet in de mens. Dieu voulait faire quelqu'un. God wou een mens Il était creëren. sûr
sûr de l'image En qu'il hij- est en train de créer en lui. Hij was zeker van de imago die hij Is- creëerde was vanuit zichzelf. C'est ça ce qui fait que nous, En la dat is wat foi ervoor puisse zorgt donner maintenant les dat het démonstrations des geloof choses que een toi tu n'as pas demonstratie dit. geeft van de dingen die Et wij que nog niet ces hebben choses-là gezien. puissent prendre En maintenant die Zoto. dingen Pe die emona na vorm kacha kunnen misaba. krijgen in Amen. onze leven en Halleluja. anderen kunnen zien. Alléluia. Amen. La foi. Het geloof. La foi, c'est une porte très importante. Het geloof is een belangrijke deur. La Bible a dit, De Bijbel zegt ntango ons, totangaki tomonaki Bible ezoloba na biso Enoch nani lorsque nous parlons d'Enoch. Qui peut me donner les passages totangaki hébreu wie dimanche kan passé? mij de bladzijde, de versie geven van vorige week? Nee, Alléluia. van Hebreeën. Nani akokopesa passage? Wie kan mij de versie geven? Hébreu chapitre combien? Hebreeën, hoeveel was het? Chapitre 11. Hebreeën 11. Et verset? 1 à 6. Alléluia. Merci beaucoup. Est-ce que tokokotanga yango? Kunnen we die lezen in de naam van Jezus? Hébreu chapitre 11 verset 1 à 6. Hebreeën 11, vers 1 tot en met 6. Bible na ngai eza facile à retrouver passage vraiment. Ik lees in de naam van Jezus. Amen. Het geloof, Hebreeën 11, 1 tot en met 6. Mm. Het geloof nu is een vaste grond der dingen die men hoopt en een bewijs der zaken die men niet ziet. Want door hetzelfde hebben de ouden getuigenis bekomen. Mm. Door het geloof verstaan wij dat de wereld door het woord Gods is toebereid, alzo dat de dingen die men ziet niet geworden zijn uit de dingen die gezien worden. Door het geloof heeft Abel een meerdere overhande goden veroverd dan Kaïn, door het welke hij getuigenis bekomen heeft dat hij rechtvaardig was. Mm. Alzo God over zijn gave getuigenis gaf. En door hetzelfde geloof spreekt hij nog nadat hij gestorven is. Door het geloof is Enoch weggenomen geweest, opdat hij de dood niet zou zien. En hij werd niet gevonden. Daarom had hem God weggenomen. Daarom dat hem God weggenomen had. Want voor zijn wegneming heeft hij getuigenis gehad, dat hij Goden behaagde. Maar zonder geloof is het onmogelijk God te behagen. Want die tot God komt, moet geloven dat hij is en een beloner is dergenen die hem zoeken. Amen. Amen. Alléluia. Pour ne pas prendre le temps. Totangi. We lezen. La Bible nous parle ici de combien de personnes? Tofatina kombo na Yesu. Over hoeveel mensen heeft de Bijbel Bible ezoloba na biso de Caïn et Abel, over Kaïn en Abel, d'Enoch, de Enoch de Noé en van Noach et d'Abraham. en van Abraham. Alléluia. Halleluja. C'est 4 personnes qui ont utilisé la foi aveugle. Er waren 4 mensen Première die blindelings persoon. het geloof hadden gebruikt. De Les eerste gens persoon. disent que Dieu n'accepte pas des offrandes. Dat zeiden dat God de offers niet Mais la accepteerde. Bible dit que c'est par la foi Maar de Bijbel zegt dat que door het Caïn geloof osait Abel osait de donner quoi? dat, De donner son offrande et son offrande devient agréable aux yeux de l'Éternel. dat toen hij zijn offer gaf, dat het door geloof was en daardoor God het heeft Je vais geaccepteerd. ouvrir une autre parenthèse. Ik Oyo ga- ezalaki na mutu na ngate. Ik ga iets openen die nog niet eerder in mijn hoofd was C'est-à-dire opgekomen. que si Dieu a accepté Het houdt dus in. l'offrande d'Abel, Dus het houdt in dat als God de offer van Abel had ce n'est geaccepteerd, pas que nos offrandes d'Abel étaient plus beaux que nos Caïn. was het niet omdat de offer van Abel beter was dan die van Abel. Mais le problème était l'attitude de Caïn et Abel étaient devant l'Éternel. Maar Oh. het probleem was welke houding beide hadden tegenover de Heer. Alléluia. Halleluja. Est-ce que tu veux comprendre? Begrijpen wij Bible hier wat dit, er gaande is? et que non, c'est par la foi l'Éternel a De créé. Bijbel zegt dat door het geloof de Heer had gecreëerd. C'est-à-dire que non, Caïn n'avait pas la foi, c'est lui qui est en train d'offrir l'offrande. Dat hield dus in dat Kaïn die God een offer bracht, niet dat geloof had in Il zich. donnait l'offrande parce que c'est l'habitude de donner Hij l'offrande. gaf dus de offer
of dat het Nee. een gebruikte was. Mais Abel croyait. Maar Abel die Ce que je geloofde. donne, je ne le donne pas à un homme. Ik geef het niet Mais zomaar je aan le een donne man. à Dieu. Maar ik geef het aan Et que God. je sais que le Dieu là En est ik weet dat capable die d'accueillir God- mon offrande. Dat hij bereid is mijn offer te ontvangen. L'attitude de ta De foi, houding van jouw c'est geloof. ce qui fait que non Dieu te soit Dat agréable. is wat ervoor zorgt dat God jou genade Parce geeft. que la foi c'est une porte Want het geloof is een qui deur t'amène dans la présence de die Dieu. jou naar de aanwezigheid van God brengt. Deuxième Een chose, tweede is, la Bible parle d'Enoch. de Bijbel spreekt over Avant Enoch. Enoch mutamata likolote. Voor Enoch was er nog niemand boven de Heer. Avant Was er Enoch, niemand Jésus-Christ gestegen. même na noyate akufa se kwa mata Voor likolo. Enoch was Jezus Christus nog niet eens gekomen, gestorven en Enoch verheven. n'a jamais vu quelqu'un qui monte comme ça. là, Enoch comme heeft nog l'ange. nooit iemand gezien die als een engel te boven La Bible steeg. dit, Maar de Bijbel c'est zegt par la foi qu'Enoch dat door het refusa. geloof Oh. dat het was gebeurd. C'est-à-dire que la foi c'est quelque chose de très important Het dans la houdt vie d'un dus chrétien. in dat het geloof een zeer Il belangrijk faut iets is in het maintenant geloof van de... comprendre in pourquoi het ta leven van foi est de combattue gelovigen. par Dus par le diable. dus je moet begrijpen hoe jouw geloof wordt aangevallen door Les de gens que vijand. le diable met à côté de toi affaiblit toujours ta foi. Waarom laten de mensen die altijd naast jou zijn jouw geloof Parce que lorsque bezwakken? tu n'arrives plus à croire Want à wanneer celui jij que tu niet sais, meer gelooft in degene die jij dient, moyen ou progresser les sous zal jij niet meer vooruit kunnen gaan. Et que Enoch dit, En Enoch zegt, tout le monde bakufaka na mabele. iedereen sterft tot de grond. Bakendaka kukundaka bango Ze gaan toujours. hun iedere keer Il faut bamona kaka begraven. bibembe na Je bango. moet altijd hun Livoya begrafenissen Moïse, moi zijn. je sais pas comment De Moïse dood était van mort. Moïse weet ik niet eens. Ik heb Parce nooit que la Bible gezien in de dit c'est Bijbel. Dieu qui a enterré Moïse. Want de Bijbel zegt dat de Heere God heeft begraven. Dat Dat is de een Heere affaire de Dieu. God Mozes had begraven. Et Moïse. En dat was iets tussen hun beiden. Mais maintenant moi, Maar nu, naar mij toe, door geloof, j'ai dit mgana kokota na mabele te. zeg ik dat ik niet de grond in zal gaan. Est-ce que vous comprenez maintenant le bouclier? Geloven jullie nou nu wat het C'est schild quelque is? chose qui te protège Het is iets dat jou beschermt contre toute chose qui est impossible. Tegen Oye al- koki koya kokomisango possible. Het beschermt jou tegen alle onmogelijke dingen om ervoor te zorgen dat die mogelijkheid En la Bible mogelijk dit- zullen worden. Enoch, batikala kokunde Enoch. En de Bijbel zegt dat Enoch nooit is begraven. Avant Jésus, il y a quelqu'un qui est monté comme ça là. Voor Jezus was er iemand die al verheven Et werd. lorsque on parle de Noé, Dus wanneer we spreken over qu'est-ce que Enoch, je peux dire de Noé? wat kan ik zeggen over Enoch? Noé, c'est quelqu'un que Dieu est venu dire seulement que non, nazobe chisambula. Enoch is een man waar God tegen zei, ik laat het regenen. Nazoyeba tango na banda nani to yebaki nanu nzambete. Ik weet nog eer dat ik bekeerd was. Soki ba frère ba yeba lobina nga frère nzamba yebisinga alinga kayo mingi. Als anderen tegen mij zeiden van broeder, God zegt tegen mij om tegen jou te zeggen, hij houdt van jou. Ah, Zei ik altijd, zambwana alinga kayo te alobika kake alinga kaka. die God houdt niet van jou, maar die komt tegen jou zeggen om mij te zeggen dat hij heel veel van mij Et houdt. lorsque na koma ko réfléchir ba réponse na banda ko Maar pesa. wanneer ik nadenk over de antwoorden die Et ik je heb vois gehad, l'attitude de Noé. zie ik hier de houding van Ça Noah. m'enseigne quelque chose. En het leert Pour mij dire iets. que Noé, Dat Noah, sans voir, zonder het in te zien, sans même komona biloko yango ezosalema, en zelfs ook maar sans même bewust te zijn, komituna ekosalema ndenge om nini, zich af te vragen hoe zal het gebeuren. Noé a accepté seulement les défis que l'éternel Had a jij donné. al gewoon geaccepteerd wat de Heer Est-ce hem que had vous gegeven? comprenez maintenant pourquoi Nani Hébreux Zoloba, c'est une ferme assurance, une démonstration des choses qu'on ne voit pas. Begrijp je nu waarom de Bijbel zegt dat het een zekerheid is van de dingen die wij niet zullen Est-ce zien que in het Noé geloof? monaki mbula ezobeta? Had Noah gezien dat het ging regenen? Est-ce que Noé amonaki bato bazokufa? Had Noah gezien dat mensen doodgingen? Mais seulement par la foi. Maar door het geloof Il a dit, c'est Dieu qui a dit, heeft zij gezegd, et God ça heeft le gezegd, le matin, dus of het ce wel of que niet moi je vais gebeurt, faire, je réalise seulement ce qu'il m'a dit de zal faire. ik gewoon realiseren wat hij van mij heeft verwacht. À cause de cette foi, En door dit geloof les démonstrations que Noé avait imaginées dans sa tête, heeft wat Noah zich had voorgebeeld c'est ça ce qui est fait quoi? Ook Il est echt pour se kunnen réaliser worden. dans mon bolé betaki.
En toen het eenmaal ging regenen, was hij beschut. Alléluia. Halleluja. Et troisième, quatrième personne qu'on parle, c'est de qui? En de derde waar ze het over hebben, dat is On parle d'Abraham. Abraham. Alléluia. Halleluja. Le père de la foi. De vader van het Mais- geloof. N'Abraham bazolo badi. Maar wat wordt er over Abraham gezegd? C'est par la foi qu'Abraham a fait quoi? Door het geloof, wat heeft Abraham gedaan? Hein? Il a fait quoi? Alléluia. Halleluja. Est-ce que tu veux comprendre la Bible bien? Begrijpen wij het woord? C'est-à-dire que non, par la foi, Abraham, Dus parce door que la foi, het woord. c'est une obéissance à ce que Dieu t'a dit. Même si ça ne se accomplit pas, yo allez obéir à ce que Dieu t'a dit. La Bible dit ceci. Door het geloof Hmm. kan jij voltooien wat de Heer jou heeft gegeven als opdracht. La Bible dit que non, Dieu dit à Abraham, De Bijbel zegt, God zegt quitte tegen ton Abraham, patrie, ga heen van jouw quitte ouders papa, huis. maman na yo, bandeko na yo, Al kende jouw na hele mboko na familie. kolakisa En yo. ga heen naar het land waar ik jou zal tonen. Cet homme aza étonnant. En deze man is verbaasd. soki peut-être nani nayebisaka ser moko ke nzambe ayebisinga mboka ozofanda wana eza mboka na yo te fo botinda na mboka Ik mosusu zei tegen mijn zuster ook van het land waar jij woont, dat is niet jouw atondi plek, ngai je ke moet no er paster verhuizen. eske mboka yango na kokende na kokota deja ndako kuna. En toen vroeg ze van, Halleluja. pastor, waar Parce ik que naartoe ça, c'est zal la foi des gaan. noms. En zal ik daar al Mais een huis lorsque je lis vinden? ça, Abraham, Dat is het geloof van de il y a mens. aucune place nzambe nani Abraham atondi nzambe Maar in de Bijbel is er geen plek waar Abraham dat vroeg aan God. akende kokelala wapi Van waar ga ik dan na slapen? kolia nini Wat ga ik eten? Is eske kote nazokende mai ezalaka. er eigenlijk water La waar ik Bible heen dit ga? Abraham obéissant De Bijbel zegt Abraham die gehoorzaamde alandi God. nzambe kote Hij alobaki ging met God mee waar kote hij heen nzambe ging. alobaki apesaki ye Maar likombo God te zei dat hij heen moest gaan, heeft hij alobi niet, kaka wist hij de seulement naam que niet tu eens. vas aller dans le pays que moi je vais te montrer. God zei alleen maar tegen hem, jij zal naar het land gaan waar ik jou zal tonen. Abraham dit En toen zei j'ai fait Abraham, confiance à Dieu ik vertrouw aan God. même si que no eza désert Ook al is het de woestijn. ngai nakosala nini Wat zal nakokende ik kaka. doen? Ik zal gewoon gaan. Mais bien aimé, Mijn geliefde, lorsque nous mettons notre foi, wanneer wij ons geloof nous doit tenter foi na yo te. voor de Heer plaatsen, moet niemand Moet jouw dat is een geloof fout. aan kunnen tasten. Niemand C'est- moet jouw geloof C'est laten pour cela dalen. nalobaka toujours na répétaka que Daarom non, blijf na ik herhalen. kokofa te. Ik zal nu niet sterven. Parce que j'imagine Want ik stel mij ntango voor, nakokokisa peut-être à 70 ans. wanneer ik misschien 160 word. Alléluia. Ntango Ja, 70. ntango kokokisa 70 ans. Wanneer ik 70 word, nani ndeni nakosalela. hoe ik dan zal Et je zijn. le crois aussi que ça va m'arriver au nom de En ik Jésus. geloof ook dat het mij zal overkomen in Jezus' naam. Si Noé Als Noah a demandé quelque chose que Dieu l'a fait. iets aan God komt vragen en die het Et ook heeft lorsque kunnen doen. Abraham a obéi, En Abraham heeft Abraham ook gehoorzaamd aan God. Abraham n'était pas déçu là où il était parti. Was Abraham niet teleurgesteld waar hij heen ging. Alléluia. Halleluja. Mais comme je l'ai dit dimanche En passé, zoals ik vorige week la zei, foi c'est qui? wat is het geloof? La foi c'est Jésus lui-même. Dat is Jezus hemzelf. Alléluia. Halleluja. Parce que sans la foi, Want zonder het Bible le geloof, dit, zegt de personne ne Bijbel, est agréable. zal niemand C'est-à-dire, de ongelooflijke kunnen zijn. toza kokouloir na Dieu, Dus we geloven in God oyo tomonaka te. die wij niet zien. Nga natonaka nani asamona nzambe. Ik vraag altijd, wie heeft God wel eens gezien? Amen. Amen. Nani amona nzambe. Wie heeft God gezien? Même ata na ndoto. Zelfs in een droom. Po soki atomoni ye na vision koyoka kaka namoni éclat ya monene. Want, Nani? ja. Namoni kaka moto, lumière moko. Want iedereen die je vraagt, zelfs in de droom, wat hebben jullie gezien aan God, zeggen ze altijd een felle licht, een vuur of wat dan ook, iets verblindends. Mais pourquoi tosanganaka bisikoyo? Maar waarom Parce komen wij hier que ten samen nous dan? avons la foi que ce Dieu-là Want existe. wij hebben één ding gemeen, dat is het geloof dat de Heer bestaat. Tofungoli na kati ya mukanda Genèse chapitre Wij openen Genesis 15. Genèse chapitre 15. Genesis 15. Yoke eloko moko siko nzambe azoloba na Abraham. Hoor wat de Heer zegt tegen Abraham. Genèse chapitre 15 verset 1. Genesis 15, vers 1. Genèse chapitre 15 verset 1. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt ons. Elobi, après ces événements,
La parole de l'Éternel fut adressée à Abraham dans une vision. Il dit, Abraham, ne crains point, je suis ton bouclier et ta récompense sera très grand. En néerlandais. Ik lees in de naam van Jezus, Amen. Genesis 15, Ja? 1. Na deze dingen geschiedde het woord des Heeren tot Abraham in een gezicht, zeggende, vrees niet, Abraham, ik ben uw schild, uw loon zeer groot. Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. Quel est cet événement que oyo tozali kotanga awa? Wat is wat wij hier hebben gelezen? Ici c'est après que Abraham a porté victoire ya Melchisedek. Nadat Abraham de overwinning had gebracht, Tango Abraham auchi kobunda bitumba oyo ya kote Lot azalaki. nadat hij het gevecht had bevochten waar Lot was, Et après de porter les victoires, en nadat hij de overwinning had gebracht, Nansela ya het gevecht, kokutana na roi Melchisedek. kwam hij onderweg een koning Melchisedek tegen. Et roi Melchisedek apesi offrande par Abraham. En de koning Melchisedek gaf aan Abraham zijn offer. Et na retour Abraham a offrir dîme na Melchisedek. En aan de retour, Na- als retour gaf Abraham aan de koning Melchisedek ook een offer. Après cet exercice, Pas na deze pour la handeling, connaissance, Melchisedek a ça symbolisait toujours le roi de Salem. C'est ça ce qu'on appelle l'éternel des armées. en Amen. Melchisedek die staat altijd Roi. nog voor de koning, Roi de Salem. de koning van Salem. Yeah. En dat is de, Yango ezako die symboliser symboliseert weer éternel. de eeuwige God. Yeah. Alors, lorsque maintenant Zambaye ko trouvé Abraham, En wanneer de Heer Abraham tegemoet la kwam, Bible dit même que non, la Bible oyo que non, renouvellement des promesses à Abraham. zegt de Bijbel ons dat toen Voor de vernieuwing van de Pour renouveler les belofte promesses, was plaatsgevonden. pour renouveler les promesses, Om de beloftes te kunnen vernieuwen, Dieu dit à Abraham, zei de Heer tegen je Abraham, serai ton bouclier. ik zal jouw schild zijn. Awa Bible lobby porté par-dessus tous les boucliers de Hier la zegt de foi. Bijbel, draag van alle tijden de schild van het Et geloof. Dieu dit à Abraham, Maar c'est moi God qui ai zegt ton tegen bouclier de la foi Abraham, là. ik zal jouw schild van het Parce que geloof dans la foi zijn. que toi tu as, Want het geloof die jij tu hebt, n'as pas la foi là à un homme, jij hebt niet het tu geloof n'as aan pas de la foi man, ni à ta mère, niet aan jouw ni moeder, à ta tante, nog aan jouw broeder. mais la foi que tu as, c'est à moi. Maar jouw geloof die je Moi hebt que is tu as aan la in foi mij. là. En in mij Je die je deviens geloof maintenant ton hebt. bouclier. Ik word nu jouw schild. Pourquoi? Pour te protéger Om jou te kunnen contre beschermen. toutes les attaques de tes Tegen ennemis. alle aanvallen van de vijand. Pourquoi je deviens le bouclier de ta Waarom vie? word ik dus het schild van jouw Pour leven? accomplir les promesses Om que te j'ai kunnen faites voltooien met de belofte die ik jou in jouw leven pour had donner gegeven. maintenant la foi en Om jou, notre image. om jouw geloof in mij een beeld te Démonstration kunnen des choses qui geven. n'existent pas pour que ça Een existe maintenant dans demonstratie van de ta dingen die nog niet zichtbaar waren in jouw leven te kunnen zien. Alléluia. Halleluja. Nous avons le bouclier. Wij hebben het schild. Cet bouclier, c'est l'éternel. En het schild Mais is pour de que cet eeuwige God. bouclier puisse fonctionner, Maar il eerder- faut et l'accompagner avec la foi. Maar eer dat die schild vervlochten Lorsque kan notre voortbrengen, moet er geloof meegewandeld worden. Ce qui notre foi est cueilli, Als wij geen geloof meer hebben, toutes les choses aussi, oh ezalaki comme on va promettre en Nzambe kati na biso esali nini, dan zullen alle dingen die de Heer had beloofd ook ten gronde gaan. J'ai expliqué dimanche passé que non, Ik heb vorige week uitgelegd, le bouclier, het schild c'est une ezanani pour la défense. is ter bescherming. Le diable envoie les flèches De duivel die zendt lokola Bible aanvallen, que non dus porté par des flitsen. et que ba flèche tout y a monde de En ténèbres. alle aanvallen, flitsen van aanvallen, de Lorsqu'il- duivel il van va de duistere envoyer. wereld. Wanneer dat wordt C'est pour cela gezonden, il dit à Abraham, daarom zegt Abraham, il y a des flèches qu'on va envoyer. er zullen bliksems en Mais pour spieren que zijn die les worden flèches là ne gestuurd. puissent pas Met t'éteindre, opdat het ons niet zal tu kunnen as besoin raken, d'un heb bouclier. jij een schild Et nodig. cet bouclier, c'est moi En l'éternel dat qui sera schild ton zal bouclier. ik zijn, de Heere, Et c'est die pour jou zal cela que nous beschermen. continuons comme on a je vous Daarom dirai als celui je qui te hier maudira. doorgaat,
zegt de Bijbel ook, ik moord die jou zal moorden. Et je bénirai celui qui te En ik zal bénira. zegenen die jou zegenen. Pourquoi? Parce que je deviens ton bouclier. Waarom? Omdat de Heer jouw Lorsque tu as schild ce wordt. bouclier de la foi, Wanneer je deze schild van de geloof après draagt, que flèche à kunnen ze gauche, zelfs jou proberen aan te vallen van links. après que flèche à Kunnen droite, ze jou proberen aan te vallen van même rechts. na sima na yo, Zelfs van toi achteren. tu es. Maar jij zal ten alle tijden Pourquoi? staande Parce que tu as blijven. une protection. Waarom? Omdat jij een Et bescherming hebt. l'éternel qui est En l'éternel dat des is armées de Heere des leger. va continuer toujours à Die zal combattre pour altijd voor nous. jou strijden. Lokola er na biso ezokende mbango, Gezien de tijd. je ne peux pas m'arrêter, mais vraiment nalingana continuer molai. Malgré papier tikali menjamba Zal ik za het malo. hierbij laten? Tufungoli na kati Zal ya ik kijken Psalm hoe we- 56. We openen Psalm 56. Parce que nalobaka toujours, nous sommes les générations de David. Ik zeg altijd, wij zijn de generatie van David. Et génération de David, il faut porter les En victoires. de generatie van David moet En je- altijd overwinningen dragen. Et toyoki maintenant ce que David a zoloba maintenant. En we gaan lezen wat David hier te zeggen. Psalm 56, tokotanga verset 3 et 4. We lezen Psalm 56, 3 en 4. Et tozote totangi 10 et 11. En daarna gaan we de Tot rest elemi lezen, biso de nyonso 10 na en kombo na 11. Yesu. We staan allemaal op in de naam van Jezus. Tozotanga maintenant Bible na We biso. lezen nu de Bijbel. Psalm chapitre 56. Psalm 56. Nous sommes, Heeft iedereen vous êtes, gevonden? oui, nous y sommes. Alors totangi na kombo na Yesu. Verset 3 elobi na biso boy. Elobi, tous les jours mes adversaires me harcèlent, ils sont nombreux. Ils me font la guerre avec arrogance. Quand je suis dans les craintes, je me confie à qui? À toi. À toi qui? L'Éternel. Pour sauter, toquer la verset 10 dit, mes ennemis reculent les jours où j'écris à toi. Je sais que le Dieu est pour moi et je loue le Dieu pour sa parole. Je loue l'Éternel pour sa parole et je me confie en Dieu. Je n'ai peur de rien que peuvent me faire des hommes. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Psalm 56 in de naam van Jezus. Amen. Vers 3. Yes. De hele dag word ik achtervolgd. Mhm. Nee, sorry. Vers 3 en 4. De hele dag ben ik in gevaar. Want ik heb heel veel vijanden, Allerhoogste God. Maar als ik bang ben, vertrouw ik op u. Psalm 56, 10 en 11. Tot de 4. Maar ja, Jan is Oké. Aha. Ja. En 10 11. en 11. Als ik u om hulp roep, slaan mijn vijanden op de vlucht. Want ik weet zeker dat u voor mij zorgt. Ik vertrouw op u en ik prijs uw woord. Ik vertrouw op u, Heer, en ik prijs uw woord. Amen. Pourquoi il fait confiance à l'Éternel? Waarom doet hij vertrouwen op God? Alléluia. Halleluja. Surtout, il doit comprendre maintenant pourquoi il fait confiance à l'Éternel. Waarom hij nu Surtout, weet waarom fungoli hij na vertrouwt op God. proverbe maintenant c'est répondre na eloko David azoloba. En hij opent Proverbe spreuken. 18 dit c'est En lobi. je begrijpen. C'est parce que le nom de l'Éternel est une tour forte. Les justes se réfugient et se trouvent assurés. Want in de Bijbel wordt gegeven dat de Heere een Heer is die voor de rechtvaardige Heer is. Ok. L'Éternel, il est une tour forte. Zambé azali tour ya makasi. Hij is een almachtige God. Ja. Et ezande bisika oyo juste akendaka kobombama pe azali assuré. En daar is juist waar een rechtvaardige zich kan gaan schuilen om zekerheid te krijgen. Alléluia. Alléluia. David dit, je me confie en toi. David zegt, ik vertrouw op u. Pourquoi? Waarom? Parce que tu as dit à notre père Want Abraham, u heeft aan onze vader je Abraham serai ton gezegd, bouclier. ik zal jouw schild C'est-à-dire que zijn. lorsque les batailles Dus viennent, het houdt in wanneer er c'est strijd pour cela que komt. vous comprenez que même quand David a gebundana Goliath, Waarom begrijp je dat toen David zelfs met Goliath ging azalaki na vechten, besoin ya armure ya roi te. had hij de legerkleding van de koning niet nodig? Le bouclier
bouclier de notre père Want hij Abraham. weet, de schild van onze vader Abraham is met mij. Il a dit que je serai ton Hij bouclier. heeft gezegd, ik zal uw Et schild ton zijn. élévation sera grande. En jouw elevatie zal groot zijn. C'est pour cela, moi, David, En daarom ik à David, connaître cette parole. bij het kennen van dit Je woord, crois à cette parole. geloof en het C'est geloof pour in dit cela que je me woord. confie à toi. Daarom vertrouw ik mij op Lorsque de mes Heer. ennemis, mes adversaires vont multiplier, Wanneer mijn vijanden zich et moi je me vermenigvuldigen, confie à toi. vertrouw ik mij aan God. Waarom? Parce que je sais que c'est toi qui es capable de combattre Want pour ik moi. weet dat de Heer mogelijk is Je sais om que voor tu mij m'as te dit que vechten. garder la foi, moi je Ik weet dat hij heeft combattrai pour gezegd, toi. hou je geloof vast, ik zal voor jou Il dit vechten. c'est pour cela que non, comme j'ai confiance, Hij zegt daarom, gezien ik geloof heb, même si je vois tout n'avance plus, zelfs al zie ik dat niet vooruit je gaat, continue à me confier. ik blijf vertrouwen op de Heer. Parce que toi tu es mon bon. Want hij is mijn schild. Et c'est pour cela. En daarom, un proverbe à l'oubli, zegt l'Éternel est spreuken un ons, tour fort. de Heer is een almachtige God. Pour se réfugier dans Katia Torouana, Om hem als een toevlucht te on hebben, se réfugie seulement par la foi. kan dat enkel alleen door het geloof. Il n'y a qu'une seule porte qui nous permettre que Dat nous, is de enige les deur. attaques du monde de l'ennemi ne puissent pas nous Dat éteindre. is de enige deur die ervoor zorgt dat aanvallen ons niet zullen kunnen raken. Et diable sait cela. En de vijand weet dit. C'est pour cela Ayaka utilisera toujours le mot de désespoir. En daarom komt de duivel altijd met wanhopige, onmotiverende woorden. En ik sprak met een zuster, zelfs voor ik hier kwam in de ochtend. pasteur, En ze zei, oh pastor, ngana lembi ik vraiment. ben echt moe. Et que non, Weet je, Nzambe wonjera yebi ngai. alsof God mij niet kent. Na tongo ya lelo. Op deze ochtend nog. Na yebisi ye. Ik heb haar gezegd. Na yebisi ye. Ik zei, Eloko nini ezosala yo. wat mankeert jou? Alobi, je n'ai plus l'espoir. Ze zegt, ik heb geen hoop Je dis meer. Amen. En toen zei Ce ik, sont des choses que nous sommes préparés pour parler dat aujourd'hui. zijn de Parce que dingen waar le ik but op de voorbereid diable was ezali ke vandaag te amona vertellen. likambo na yo ewumeli. Want dat is wat het doel van de vijand is, om jou te laten lijden en laten duren in jouw pijn. Otangela yo bambula oyo osali na Om likambo jou te wana. laten inzien van hoeveel jaren jij wel Pour in que tu dezelfde oublies situatie que zit. Nzambe aza plus grand que non même bale oyo Zodat jij zal osali na kati. vergeten hoe groot God eigenlijk is. En veel groter en machtiger dan de jaren die jij in dezelfde situatie zit. Awa nani azali koloba na biso pro nani David que non, c'est quand je suis dans la crainte et à toi je me confie, c'est à toi que moi je me confie. Hier zegt David, in wat voor moeilijkheden of omstandigheden ik ook ben of bevind, ik vertrouw op de Heer. Est-ce que vous comprendre les mots que David azali employé? Begrijpen jullie dit woord die David Les gebruikt? générations de David que tu es, toi et moi. Jij en ik, de generatie La van crainte David c'est die une wij zijn. arôme oyo diable azali ko utiliser pour ko déstabiliser biso. Crainte eza kobanga. Angst is wat de vijand gebruikt voor ons om ons geloof in de Heer te laten verminderen. Mais avec cela David dit quand je crains. Maar quand daarmee je zelfs zegt David, als ik bang ben en de flitsen van de vijand in mij is getreden. Ce que je fais dans une première temps, Ten eerste wat ik doe is c'est à toi que je me confie. vertrouwen op de Heer, zelfs in mijn Parce que angst. tu es mon tour fort. Want Hij is mijn almachtige Bisiko ya kracht, bato de bayaka schild. kozwa silence. Hetgene die mij burgt en beschut. Je m'arrête là parce que Mijn je suis geliefde, ik hou het hierbij voor Lorsque vandaag. tu as peur, Als jij beangstigd lorsque bent tu vois que non, tout ne marche plus en bien, jij ziet dat niets vooruit gaat in jouw entre dans leven, cette tour-là qui ga est naar la de burcht en de beschutting van de Heer. Ne laisse Jouw pas que diable geloof. aille parce que Dieu t'a donné. Sta niet toe dat de vijand jou afpakt of steelt van jou Oyeba wat pe de que Heer diable heeft ayibaka gegeven. seulement oyo nzambe apesa biso. Je moet weten dat de vijand blijft alleen maar geeft wat de Heer heeft gegeven op het moment Oyo olingi okoma na suka dat yango. jij het einde wilt komen van jouw lijden. Tokokontinue yango dimanche prochain mais nalingi We gaan tosukisa na hier kati ya volgende verset week moko. op door, maar we lezen voor nu 1 Corinthiens chapitre 2 Corinthiens chapitre 1 en verset dat is 24. 2 Korintiërs vers 4 tot Écoutez ce que la Bible dit. 11. 4 tot Nee. 1:24. 1 Korintiërs 24. 2 Corinthiens 2 Korintiërs
chapitre 1 hoofdstuk 1, en verset vers 24. 24. Yeah. Amen. Amen. Totelemi tozosuka We gaan wana met z'n allen totangi. opstaan en we gaan Allee, lezen. Iedereen opstaan en we gaan het woord van God lezen. Kotso Zayana. Tout le monde, debout. Ok. 1 Corinthiens, ezali na nani na Nouveau Testament. Après Romain, ce que oleki Romain okomi na 1 Corinthiens, ce que oleki 1 Corinthiens okomi na 2 Corinthiens. Te nalobi mpona kopesa nzela. Ndenge elandani. Oleki 1 Corinthiens okomi na 2 Corinthiens. Et après tokomi na nani. Verset 1er, chapitre 1er, verset 24. Bible na yo lubineni ya Kevin. Tangelanga nana. Marquez aux obèles. Amen. Tu connais. Ce n'est pas que nous voulions dominer sur votre foi, mais plutôt que nous contribuions à votre joie, car vous êtes fermés dans la foi. Amen. Amen. Et Lobi, ce n'est pas que nous voulions dominer sur votre foi, mais plutôt que nous contribuions à votre joie, car vous êtes fermés dans la foi. Alléluia. Amen. Si Dieu nous donne des messages, Als de Heer ons een ce n'est pas boodschap que geeft, nous, lorsque nous parlons de la foi, c'est pas parce qu'il y a beaucoup de gens qui croient que non, bazako loka, ndenge ser moko zolo bananga babamba biso, babikoko ya amen. net zoals een zuster zei tegen mij dat ze een hoofdstok kreeg van Amen. Ngana lingaka babikoko amen Ik teneki. hou niet van hoofdstukken van Est-ce que Amen. voyez bibikoko amen? Weet jullie wat het inhoudt, zo'n slogan? Voyez bibikoko amen oya bandeko lo bibikoko amen. Van Amen, zo'n... C'est lorsque bako passer à lobi, dites amen. Dat is wanneer de pastor zegt, zeg Amen. Ya lobi wana bazo gogola ngana En konyo dan amen. Il faut en le amen. zij zei daarmee dat het is alsof ze wordt gepusht om Amen te zeggen. Maar ze Amen. zegt daar, maar ik heb haar gezegd, je Parce begrijpt que het ozana niet. no bébé na kachamuleo. Want God, Maar is mocht Bibele God zo jou koloba helpen, na maar biso? ze begrijpt het nog niet. Que non foi na biso ezala nini to s'enfermer. Want de Bijbel zegt ons hier, Bibi dat ya we Paul is geloof ali. zijn, ons standvastig inhouden. Lorsqu'il nous donne cette armure, Wanneer wij die schild krijgen, eza pona a dominer sur foi na biso te. is het niet opdat de Heer op ons geloof zal domineren. Mais alingaki que non to s'enfermer encore de plus na kati ya foi wana. Maar hij wou dat wij ons nog meer standvastig zouden Toyeba zijn que in het c'est la geloof. foi là qui est notre Want we moeten porte weten dat het geloof pour ons deur is. recevoir l'héritage de Om de l'éternel na kati na vie. erfenis van de Heer in ons leven te kunnen ontvangen. Alléluia. Halleluja. Et je sais que nous avec cette armure, En ik weet met dit tous les legergewapen flèches de malin ne peuvent dat pas. alle flitsen van de vijand niet kunnen komen. Wanneer ik het geloof Nalobaka heb, mutu a touché biloko tu mais sauf kondimana. dan zeg ik altijd dat anderen alles kunnen raken behalve mijn geloof. Quelque chose même diable a koke Dat is kondima. zelfs dat iets wat de vijand niet is Je kan peux spelen of être aanraken. fatigué Ik kan moe zijn de ne pas prier. en ik kan niet Je peux bidden. peut-être nani oublier de lire la Ik kan Bible. zelfs vergeten de Tu Bijbel te peux faire lezen. cela diable. De duivel kan dat allemaal bij mij aanvallen. Maar mijn geloof in mij Ça c'est mon afpakken, frère Massira. dat is mogelijk. Parce Dat que is je mijn sais que non, standvastigheid. à travers cette foi que Want j'ai, door dat que geloof l'Éternel va faire de is grandes choses. hetgeen dans dat ta God vie. grote dingen in mijn leven zal Et David verrichten. savait aussi En que non, David wist ook à cause de la foi dat qu'il y a door en het l'Éternel, geloof die hij had in de Goliath Heer, tombera par dat terre. zal Goliath op de C'est neervallen op de là que grond. non, les gens me disaient même que David, lorsqu'il parlait avec Goliath, il était orgueilleux. En daarom zeiden mensen, David zelfs hoogmoedig was toen hij tegen Goliath Quand il y sprak. a la foi, les gens qui te connaissent vont commencer à dire que tu es orgueilleux. Want wanneer jij het geloof hebt, zullen mensen zeggen dat jij hoogmoedig bent. Au moment où tu es moi, non, comme orgueilleux. Zie je niet dat die persoon, dat kind hoogmoedig is geworden? Alleen maar omdat hij begint te bidden. C'est Nee, parce que tu as dat is compris. omdat hij heeft Il begrepen. disait Goliath. En hij zei Goliath, vanavond, Ngana kopesa ndoto na ye na bandeke. ik zal jouw lichaam aan de vogelen dienen. C'est-à-dire, Goliath atali ye. Dus dat houdt in, Goliath keek David keek Goliath aan. En
Goliath atali David alobi tala kama Goliath zei tegen David, kijk die kleintje hier. Vraiment. Babikolo na kuna kutu Die makobika te. grote daar allemaal kunnen mij niet eens aan. Kaka yo mwa En bebe jij alleen moko dit boy. kleine kindje, babytje, wil Pourquoi? met mij Parce que vechten. David Waarom? était la foi. les gars. Want David had geloof in de Même Heer. quand il craignait, En zelfs toen Il se hij disait, le regeerde, Dieu qui m'a donné les victoires, zei Nazar, hij, de Heer die mij de overwinning gaf in de est bossen, aussi capable de me is donner ook les mogelijk om mij victoires. overwinning boven Goliath te Je geven. ne sais pas pour conclure mon message. En dit is het om mijn woord te beëindigen. Peut-être à diable a mis dans Nakacha Vinangana Yayo Misschien in onze levens heeft de vijand iets geplaatst la flèche de crainte que David dit ici. dat ons een beangstiging kan geven waar David het hier over heeft. Et lorsqu'il met cette crainte En wanneer de vijand, de duivel, deze angst in ons plaatst et que tu commences à oublier que Dieu est plus fort que non, les moments que en tu je passes, begint je te denken dat, of te vergeten dat de Heer groter is dan jouw omstandigheden. et tu es en train de t'éloigner de En je celui begint qui je t'a nou appelé. een beetje weg te gaan van degene die jou had geroepen. Et vous savez, diable appelle ça kabiso image. Nazalaki En na mwana dat na is wat moko. de duivel ons een beeld altijd wil schetsen. Azo yebisanga alobi Ik papa was met c'est een nga kind van mij par rapport ya message autaki kuzwa nga nazalanga mwana ya Satana. en die persoon zei tegen mij van, nou vader, dus wat ik nu weet, het houdt dus in dat ik eigenlijk een kind ben van de Satan. Nayebisaki eloko moko. En ik zei tegen die persoon, Je vais aussi répéter aujourd'hui. en dat zal ik vandaag ook herhalen. À celui que toi tu crois, tu appartiens à cette personne. Aan degene die jij gelooft, dat is waar jij aan toebehoort. Ah, toch? Toebehoort. Toebehoort. Ja, toebehoort. Ah, merci. Alors, vous avez des bisous en néerlandais. Néerlandais, on a des écoles, micro, grave, entre Amen. bébé, interprète. Alors, c'est-à-dire que non, En dat houdt dus in quand dat David dit, quand je crains, David zei toen ik vreesde, c'est à toi que je me confie. is het Parce que is ma aan jou crainte, aan wie ik mij toevertrouw. c'est ça ce qui a fait que no bande konangai na kacha zamba kona baza la standard. Babanda kubanga Goliath. Want Na kubanga. Bande konaye. dat is wat ervoor heeft gezorgd dat mijn broeders en mijn zusters ook voor hem vrezen voor hetgeen wat was gebeurd Die bossen in de Goliath. bossen. Door Mais het yetangwa ya. aanzicht van Goliath. Malgré zo banga munaya Goliath. Want toen hij kwam, ook al was hij bang voor de grootte Mais van il dit c'est à Goliath, toi que je me zei confie. hij, aan God is degene aan wie Il ik mij s'est confié à toevertrouw. l'Éternel. En hij heeft zich toevertrouwd aan Pour de dire, Heer. Naza Om te mwana zeggen ya kubanga te. dat ik niet een kind ben Mais die naza bang mwana is, Nzambe. maar ik ben een kind van God. Quel que soit, tango tobota maka Bible Dus wat lobi na het ook biso. mogen zijn, wanneer wij worden geboren, het zegt de Bijbel ons. Tobota mi na masumu. Wij worden geboren in zonde Toza kokola na. en wij worden opgegroeid in het geloof. Mais lorsque tozo yamba Yesu. Maar wanneer wij Jezus ontvangen hebben, Ce qui est ancien et fait quoi? wat het oude is dan C'est passé. Et toutes choses commencent à devenir. de rest, de nieuwe wordt weer. Sorry. Alléluia. C'est pour cela un jour j'ai parlé de Nicodème. En daarom had ik Qui a het dit weer à over Dieu? Nicodem die tegen de Est-ce que Heer na zei, kokobota mayasika? eigenlijk kan ik opnieuw herboren worden. Mais kobota mezalaki koyamba Yesu comme Seigneur et En Sauveur. dat was om de Heer Jezus als de Vader Lorsque toyambe en de Yesu, Redder te ontvangen. quelles que soient les malédictions de nos familles, Wanneer wij de Heer hebben ontvangen, Quelle que wat soit de familie, generatie mag er les ook mogen liens zijn. oyebandaki kolie na famille, Of de familie vloeken ook mogen zijn. tokoki kovivre peut-être baflèche ya bamalere baparent basala. We zullen wel misschien de flitsen mogen ervaren in onze leven wat Pourquoi? onze ouders hebben gedaan. Waarom? Parce que toderoute nzela baparent na biso bazwaki. Want dat komt vaak omdat jij van de weg bent afgeweken van wat hun hadden gedaan. Mais nous sommes dans les tours fortes qui est l'Éternel. Maar wij hebben een almachtige God die jou daarbij zal steunen. Amen. Amen. Que l'Éternel bénisse sa parole. Mogen de Heer zijn woord Tobeteli Yesu zegenen. maboko makasi na kombo. Alléluia. Tozali kobondela biso nyonso ensemble. Que Nzambe apambola yo. Kanga miso na yo banda koyebisa Nzambe merci.
que la foi oyo nyonso diable alingi akoyisa na kati na vie na yo yebisa diable que non désespoir eza na place na ngai te, la crainte eza na place na ngai te, mais nga je dépends à l'Éternel parce que nazali ya ye lokola alobaki na Abraham et que je serai ton bouclier. Tu demandes aussi à Dieu qu'il soit ton bouclier, quel que soit le moment que tu es en train de passer. Na kombo na Yesu Masiya, prions maintenant au nom de Jésus. Père, merci pour cette parole. Merci pour ce moment que nous venons de passer. Car la Bible me dit que non, ta parole ne sort pas pour rien. Mais lorsque tu fais sortir une parole, c'est parce que tu as quelque chose que tu es en train de nous enseigner. Oh, merci Père, parce que tu veux que notre foi éternelle est à la restaurer. Nayebi te nzambe peut-être foi ya moko na moko kati na biso ezali ya kokufwa. Yango lingi maintenant foi na biso ezala restaurer. Restaure ma foi encore que j'espère encore à toi. Oh Nzambe bisika oyo nazalaki akolala na sengo la musa. Poete nakota na kati na tour forte. Oyo bisika basanto batrouva assurance Nzambe. Na prier pour na sœur, pour na frère moko yazali na kati, azali susu na espoir te, parce que l'assurance est si laye. Nazali ko benga yo toi les tours fortes l'Éternel. Tika ke okoti saye na kati a tour, a trouvé l'assurance et la paix de son cœur, comme David l'avait trouvé devant Goliath. Merci Éternel pour cette parole. Aide que cette parole produise des fruits na kati na bavi na biso. Que bisika oyo ngai na kokakete, toi tu continues à parler parce que yozali nzambe na kombo na Yesu Masi. Maintenant bénis l'offrande que nous allons te donner et que cela soit pour ta seule gloire. Oyo azobomba misolo oyo nzambe asimbama na loboko na yo. Chikake misala ya offrande yesalema pona gloire et avancement ya œuvre na yo na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli bongo tolobi amen. Alléluia. Tous ont fait ça par offrande. Oui. Lukanga na makambwe. Lukanga na makambwe. Lukanga na makambwe. Atotambolaka na bademo. Atoliaka na bademo. Oyo sima pami nanga. Oyo sima mosala nanga. Sima momongo nanga. Elia belelaki oya simba ye. Devant 450 prophètes belelaki oya simba ye. Kai pena beleli oya simbanga. C'est Dieu qui répond par le feu. Pena beleli oya simbanga. L'Éternel Yahweh. Ebongo lukanga na makambwe. Alléluia lukanga na makambwe. Meka omona makambwe. Katina Yesu. Oyo sima kelasi nanga. Oyo sima bana nanga. Oyo sima santé nanga. Meka libala nanga. Yosoki yozala nzambe ya kufa. Yebaka yanga nzambe azana bombo. Azosala. Luka. Ngana bomba mana makila. Oh lelilelelele. Jésus a déchiré l'acte dont les ordonnances nous condamnaient à la croix de Golgotha. Motalanga ina liste ya ba condamné. Motalanga ina liste ya ba bélier. Motalanga ina liste ba célibataire. Motalanga ina liste ya ba bolae. Motalanga ina liste ya ba twa makolo. Motalanga ina liste ya ba chômere. Motalanga ina liste ba kangami ya Satan. Motalanga ina liste ya bikomba